Wanneer? Graag zijn we toe. Oké, dan heb je gejold. Zo? Heb je gejold? Ja, Hoe? het was echt lekker gespeeld, maar bang. Niet zie je. Van Igan uit alam hit op die kop op. Hij tek.
17 min 7 is 10. Mijn boek is de 2 keer scoren. Denk je
你需要 sport？哇，大家送你。所以覺得唔關事。